Samantha Pollack. Op YouTube ben ik beter bekend als Shadorma Curls. Blijf me volgen en kijk naar New Media Platform. Dit is het no-nonsense programma waarin je gasten ziet die jou interesseren. Ja, dat is met iedereen aan de hand. Dat ik weet het. Ja, maar dat is wat je dus waarneemt. Ja. Weet je, dat vind ik, dat is heel puur. Is het een foto van jou? Ja, die heb ik gemaakt in Gaza. Na de vreselijke aanval die er was geweest. Deze vrouw heeft op één dag 7 van haar familieleden verloren. En die praat niet meer. En die zei niks tegen me en die lachte niet en die keek alleen maar. Ze heeft een vlijmscherpe pen en ze is recht voor de raap, hard op de tong. Vandaag is de andere gast Anja Meulenbelt. Hartelijk welkom, Anja. Dank je, Naomi. Op een schaal van 1 tot 10... hoe is op dit moment de kwaliteit van de Nederlandse samenleving als het gaat over samenleven? Een 4. Oeh. Ja, nee, het is niet best. Wat maakt die 4? Ik vind dat we in een akelige fase terecht zijn gekomen in Nederland. Met ontzettend veel eigen volk eerst en angst. En niet meer echte belangstelling voor alles wat anders is. En heel, ja, een vorm van krompenheid waar ik echt van geschrokken ben en waarvan ik echt niet dacht dat we zo ver terug konden in provincialisme. Ja, want is het een stap terug? Ik vind het echt een stap terug. Ik vind dat er tijden zijn geweest, daar wordt veel over gepraat, jaren 60, 70, 80, dat er heel veel open ging. Ja. Dat ik ook hoorde bij jongeren die dingen anders gingen doen, die geïnteresseerd waren in wat anders was en wat vreemd was en juist elkaar opzochten en juist meer dachten van, oh, jij komt ergens anders vandaan, wat interessant. Ja. En daar kan ik van leren. Ja. En wat fijn als wij elkaar kunnen bereiken. Ja. Maar ik idealiseer het misschien een beetje, maar in de sfeer waarin ik in heb gezeten. Mm-hmm. Ik zat bij links, ik zat bij antiracisme al heel vroeg, nog voordat ik feministe werd. Toen kreeg je de vrouwenbeweging. Dat waren wilde tijden en interessante tijden en spannende tijden. Ja. En ik had het gevoel dat de wereld toen langzamerhand openging. Ja. En ik heb nu het gevoel dat alles zich weer aan het sluiten is. Ja. En dat er ontzettend veel angst onder mensen is. Die uitwerkt in afweer. Ja. En nou, dat vind ik echt vreselijk om mee te maken. Want kan jij herinneren, hè, wat je zegt, je zag een openheid, hè, jaren 76, 80... Kun je de vinger leggen waarop het ineens weer als een soort van oester dichtging? Ik weet het niet. Mm-hmm. Ik weet wel dat natuurlijk al die veranderingen voor mensen ook bedreigend zijn geweest. Ja. Feminisme was natuurlijk bedreigend. Het ging over het privéleven. En zolang mannen konden denken van, ja, kijk, die vrouwen emanciperen zich maar als ik er maar geen last van heb. Ja. Hè? En zwarte moeten integreren, maar ik wil daar verder niks mee te maken hebben. Ja. Ik bedoel, het geeft ook een, die veranderingen hebben ook een afweer. Ja. Tot gevolg gehad. En crisis, ja. En de globalisering, en het feit dat we te maken hebben met vluchtelingen die niet meer tegen te houden zijn, want de hele wereld is in beweging. Mm-hmm. Dat mensen niet meer weten of ze zeker kunnen zijn van hun toekomst. Ja. Dat maakt sommige mensen, een groot deel van de mensen, bekrompen. Ja. Bang. Want ik hoorde je net in je eerste antwoord zeggen dat we zitten in een hele vervelende, nou eigenlijk verschrikkelijke fase. Ja. Fase, dat zou betekenen dat het ook een keer weer stopt. Ja, het moet stoppen. Ja. Kijk, want dat is natuurlijk wel weer het interessante van deze tijd. Mm-hmm. Het roept ook nieuwe beweging op. En kijk, ik was eens heel lang geleden lid van de Black Panther Partij. Tenminste, van het Solidariteitscomité. Ja. Dat is echt heel lang geleden. Mm-hmm. En ik dacht, er is wat betreft zwart, Surinaams, Antilliaans, langzamerhand best een soort van acceptatie gekomen. Dat komt wel. Ja. Zoals Joden vroeger ook vreemd werden gevonden en echt zijn opgenomen. Mm-hmm. En nu als wit worden gezien trouwens. Ja. En opeens is het alsof alles weer terug wordt gedraaid. Ja. Dat iets wat eigenlijk zo klein is als van, jongens, hou nou eens op met dat gezeur met die Zwarte Piet. Mm-hmm. En
2 miljoen mensen worden hysterisch. Ja. Echt hysterisch. Ja. Ik vind het echt hysterisch. Ze pakken onze cultuur af. Ja. Niemand is bezig om iemand zijn cultuur af te pakken. Mm-hmm. Ik vind het zo'n bescheiden vraag. Ja. Die zo redelijk is. Mm-hmm. En zo... En ons onschuldige kinderfeest over de hoofden van de kinderen heen. Ja. Nou, ik zit echt, denk ik, wat is er met iedereen gebeurd? Ja. Want ik vind dat wel heel bijzonder, hè? Je hebt voor en tegen zitten we nu een beetje in, als we het over onder de Zwarte Pieten discussie hebben. Hoe komt het, en excuus voor het woord, dat een blanke vrouw, zoals jij, zich zo positief bemoeit met het multiculturele, Israël, Gaza, maar dus ook de zwarte mensen. Also. Ik weet het niet. Ik vind het heel gewoon, namelijk. Ja. Ik heb al heel vroeg ontdekt dat mijn wereld er leuker van wordt en spannender. Mm-hmm. Wanneer je je openstelt voor wat anders is en probeert de gemeenschappelijkheid te vinden en wat ook verschillend is. Ik bedoel, wij zitten net te praten voordat dit interview begon. We hebben meteen zitten we op wezenlijke dingen. Ja. Nou, is er iets tussen ons in wat ons tegenhoudt om een wezenlijk gesprek te voeren en te kijken waar we ook overeenkomsten hebben? Ja, ja. Niks. Ja. Niks. En dat is leuk, want ik kan ook. Die is vast voor Zwarte Piet en die gaat mij vast mijn cultuur afpakken. Ja, zeker. In plaats van dat ik denk, dat is een toevoeging. Ja. Daar komt van alles vandaan wat spannend is en mooi is. Ja. En mijn wereld leuker maakt. Mm-hmm. Dus ik kan niet uitleggen waarom er... Nou, ze zijn er wel hoor, maar het zijn er niet veel. Nee. Witte mensen die snappen waar het over gaat. Ja. Is dat iets in... Want die zijn er dus ook. Er zijn dus ook wit mensen die wat wij denken niet begrijpen wat er aan de hand is. Nee. Is dat opvoeding? Is dat een vorm van de samenleving? Komt dat door die fase waar we in zitten? Ik zit daarnaar te kijken en het is net alsof ik naar een vreemd volk zit te kijken met een cultuur waar ik geen bal van snap. Ja. Die witte mensen die allemaal zo hysterisch zijn geworden. Mm-hmm. Mm-hmm. Ik denk, wat nou? Wat is er nou werkelijk, wezenlijk... En dat is dan, ik was op de demonstratie pas in Utrecht. Ja. En daar loopt er een oude mevrouw rond. Mm-hmm. Dan krijgen we hier allemaal Afrikanen. Ik denk, mevrouw, we hebben ze al. Ja. Dus waar heb je het over? Ja. They are here because we were there. Mm-hmm. Dat is toch duidelijk? Ja. En waarom vonden wij lang geleden het Otto Sterman met verhalen op de tv? Yeah. En Donald Jones met zijn leuke accent vonden we allemaal enig. En opeens zijn jullie eng. Yeah. Want jullie nemen de boel over en jullie gaan de cultuur hier. Yeah. Nou, moet ik uitleggen wat dat is? Ik snap het niet. Nee. Ik snap het echt niet. Want is dit een... daar hadden we het net ook even voordat dit allemaal werd opgenomen over. Is het een herhaling van de geschiedenis? Zijn we beland in iets waar we eigenlijk al ooit zijn geweest? Jawel, de jaren 30. Mm-hmm. Het is vervelend omdat mensen het nog heel erg dicht slaan als je die vergelijking maakt. Maar we hebben een tijd in Europa gehad. En toen waren het de Joden. Mm-hmm. Dat het lukte om een groot deel van de bevolking zo gek te maken dat ze dachten dat de Joden de vijand waren en hier de boel over gingen nemen. Yeah. En onbetrouwbaar waren en logen. En er waren mensen die dat echt vonden. En er waren mensen die gewoon een beetje meededen. Mm-hmm. En er waren groepen die zeiden, nee, maar ik ken ze, dus dat is niet waar. Yeah. Maar die groep die hardop durfde te zeggen, dit is niet waar, die was niet zo groot. Nee. Dus... Het kan blijkbaar dat je een hele bevolking gek kunt maken. Mm-hmm. Ja. En dat is natuurlijk met Wilders begonnen. Het is met moslims begonnen. Mm-hmm. Daar was ik al totaal van verbijsterd. Want ik dacht van, je hoeft maar twee... Ik zei ook tegen mensen, je hoeft er maar twee te kennen en je weet dat het niet waar is. Mm-hmm. Mm-hmm. Ik had toen al dik 10 jaar in de Gazastrook gewerkt. Nou, is een hele conservatieve plek op de aarde. Ja. Is natuurlijk totaal islamitisch. Mm-hmm. Ik kon daar prima uit de voeten. Ik heb daar vrienden. Ik voelde me
wel anders. Maar thuis, ik was daar heel erg welkom. En ik dacht, als het daar al niet geldt wat ze over moslims zeggen, dan geldt het hier in Nederland al helemaal niet. Nee. Dus ik ben toen contact gaan maken. Ik ben bijeenkomsten gegaan. Ik ben met mensen gaan praten. Ik ben altijd zo welkom geweest. Ja. Ik denk, iedereen die de moeite neemt om gewoon zelf eens te gaan kijken en gewoon contact maken, weet dat het niet waar is. Ja. Dus wat is dat nou? Mm-hmm. Wat is dat nou? Ja. Wat laten mensen zich aanpraten? Maar het is eerder gebeurd. Ja. Het kan dus. Je kunt dus 2 miljoen mensen hysterisch maken. Dat of meer. Kan dus. Ja. Ja. Echt. Want ik, ja, jij bent heel duidelijk in de positie die je daar inneemt. Hè? Ja. Dat zei ik ook al in het voorstukje. Wat krijg je eigenlijk allemaal over je heen? Shit. Bedreigingen. Ja. Gaan we het niet over hebben. Nee, maar dat is wel serieus genoeg geweest dat de politie naar mij toe kwam. Ja. Van, heeft u wel voor uw bewaking gezorgd en zo. Ja. Hamas hoer, nikkerlover, nou alles dat gewoon. Ja. En ik ben natuurlijk ook een landverrader. Dat is natuurlijk nog een hele categorie erger. Ja. Want jij kan het niet helpen, maar ik wel, want ik ben wit. Ja, snap je? Ja. En ik loop over naar de verkeerde kant. Ja. En dat is landverraad. Mm-hmm. En er zijn mensen die dat echt opvatten als overloopster. Wat voor mensen zijn dat? Uit alle lagen van de bevolking? Of nou, kan je dat... ja, weet je, er zijn wel verschillen. Ik heb pas ook een stuk geschreven over witmans heeft het moeilijk. Want je moet natuurlijk ook wel gewoon wel bedenken dat die mensen het niet makkelijk hebben, witmansen. Ja. En er zijn toch witmansen, pakken je cultuur af, het is toch echt vreselijk. Ja. En je ziet dus dat het jongen zijn... Eergisteren bij die demonstratie, de echte neofascisten die daar stonden, dat zijn voornamelijk jonge mannen die eruit zien alsof ze niet vreselijk veel plezier hebben in het leven en ook niet veel naar ze toe komt. Nee. Dus dat zijn jongens, jonge mannen met weinig kansen, denk ik. Yeah. Maar er zijn ook intellectuele, hoogopgeleide witte mannen... die nu te horen krijgen dat ze misschien wel een klein tikje racistisch zijn... of in ieder geval tamelijk dom. En die dat niet kunnen hebben. Want als je wit bent, dan ben je de baas. Ook over de baas, over de definities. Ja. Dus zo'n hoogopgeleide witte man zegt, dat is niet racistisch. En ik zeg, dacht jij dat jij dat kunt beslissen? Heb je niks geleerd van de vrouwenbeweging? Toen kregen wij ook al die mannen die tegen ons zeiden... jij bent helemaal niet onderdrukt. Ja. En ik zei, oh nee... Hoe weet je dat? Hoe weet je dat? Kan jij in mijn leven, kun jij in mijn schoenen staan? Nou, dat is dus nu wat er aan de hand is. Dus, en de elite, de elite kan het niet hebben dat wij tegen ze zeggen, wij weten het beter. En dan hoor ik eigenlijk nu dat er dus aan de onderkant, als ik het zo noem, van de samenleving een groepje zit. En aan de bovenkant. Ja, met alle gradaties ertussen hoor. Nog wel tussenin. Ja, met mensen die echt oprecht bang zijn, zoals dat toen met Marokkanen en Turken in de buurten was, dat ze zeiden, ik herken mijn buurt niet. Daar zit natuurlijk wel iets in dat het leven ook veranderde. Is ook zo. En dat de bakker op de hoek verdween. En daar een Turk met rare Turkse pizza's kwam zitten voordat ze door hadden dat het ook nog lekker was. Dat duurde weer eventjes. Ja. Dus het zijn verschillende soorten angst. Ja. Maar waar ik zelf het meeste... Nou, de gevaarlijkste zijn natuurlijk die jonge mannen. Ja. Maar ik heb het meeste last van mensen die hebben doorgestudeerd en dit niet snappen. Zijn die niet? Die zijn toch het gevaarlijkst, hoor ik vaak? Nou, ik weet niet of ze gevaarlijk zijn, maar ze zijn wel heel erg dom. En ik vind het zo erg dat daar zitten mensen bij die ik goed ken. Ik vind het niet leuk als iemand waar ik altijd achting voor heb gehad, zo zakt in mijn achting. Dat vind ik echt naar. Ja. Ik vind dat een verbijsterende ervaring. Ja. En ook dat ze gewoon niet... Ja, ik denk, van luister nou toch eens een keertje. Ga nou eens op onderzoek uit. Laat dat bord voor je kop eens zakken. Ja. Nou ja, ik krijg het dan niet voor elkaar, dus ik vind dat ook... Doe geen moeite. Ergelijk. Mijn volgende vraag is... Dit is een onderdeel nu op dit moment aan de hand in de samenleving. Ja. Is er ook iets positiefs nu? Ja, jawel. Ik ben bij de laatste Cathy Cotty grote bijeenkomst geweest. Ja. En wat ik daar aan jong en nieuw talent zag opstaan. Ja.
trots en zelfbewust. En wij laten dit niet meer met ons gebeuren. Mm-hmm. Wat ik mee heb gemaakt, dat ik vanwege Palestina op het Museumplein een speech stond te houden. Ik geloof dat er 8.000 of 10.000 mensen waren. Ja. Heel veel jonge mensen. Heel veel Marokkaanse, Turkse afkomst. Ja. En die nooit demonstreren voor zichzelf, maar wel nu voor de rechtvaardigheid. En ik dacht, jongens, dit is de toekomst van Nederland. Ja. Dit is de hoop van Nederland. Ja. En er zijn nog heel veel mensen in Nederland die dat niet doorhebben. Ja. Maar er komen nieuwe generaties aan. Ja. Die pikken het niet. Die weten wie ze zijn. Mm-hmm. Die laten zich niet meer vertellen van wat ze wel en niet mogen. En dat vind ik zo fantastisch om mee te maken. Ja. En daar loop jij zo nu en dan tussen? Ja. Ja. En dan mag ik tussen. Ja, fijn. Ja. Nou, hartelijk dank voor dit gesprek. Dit was Andere Gasten en tot de volgende keer.